Dus dat beklemt, ja, voor mij, ik voel nu extra dat ik denk, hoe kunnen we? Hoe kunnen we mensen op straat laten slapen in dit soort weersomstandigheden? Vind ik echt heel erg. Vanavond vindt hier de actie Recht op Rust plaats. Waarmee we aandacht vragen voor iedereen die noodgedwongen in Rotterdam de nacht op straat door moet brengen. En solidair zijn met iedereen die in die situatie zit. Nou, er zijn heel veel betrokken mensen, waaronder een groep raadsleden die voor een fantastisch diner hebben gezorgd. Er is een hele grote groep kunstenaars die vormgegeven hebben aan wat het is om dakloos te zijn. Met onder andere een orgel waar allemaal met flessen waar plas in op is gevangen. Er is muziek, er is een zeepkist waar verschillende mensen gaan spreken. Er is een vuurtent waar je je lekker kan opwarmen. En we gaan vooral met elkaar laten zien wat de stad is die we wel willen. Namelijk waarin voor iedereen een plekje is, waarin je welkom bent en waarin we naar elkaar omkijken. Ook als het even niet zo goed met je gaat. Ja, de actie begint vanavond om 7 uur, gaat door tot 10 uur morgenochtend. Vanavond is er een programma met vooral veel gezelligheid. Dan op een gegeven moment komt de rust en gaan we slapen. Het is qua weer nog even de vraag of dat hier kan, of dat we misschien toch met een deel in de Pauluskerk kan slapen omdat het weer echt te guur is. En dan morgenochtend is er hier een ontbijt en dan bieden we rond 8:30 een petitie aan de burgemeester. Om hem ook echt op het hart te drukken, zorg dat er een humanitaire ondergrens in deze stad komt. Je ziet en voelt, het is guur en het is koud en het is nat en het waait. En wij staan hier nu dit te doen, maar dit is de afgelopen tijd heel vaak. En ook als het zo guur is, dan slapen de mensen op straat.